Wij gaan met de camper op het paard. Nou. Tada. Nee, nee. Ik ken hem in Holland net verwerken. Ik zit op slot. Ha? Ha? Ah, wow! Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Gisteren hebben we misschien hampelen met de autosleutel, boodschappen en dat soort tafereelen. Gisteren op een nijmiddag hebben we zijn van wist wat. Het is al je zo druk geweest en hectisch en de band heeft vakantie en het is weekend. Wij gaan met de camper op het paard. Nou, tada! Wij zijn op camping De Pampel op Veluwe. Echt een camping van Ben. Zaken die is van de morgen betierd alweer naar de Pannakooi te gaan. Daar ren ik aan zo even heen. Nou ja, er is hier een zwembad, dus we gaan aanstaan even zwemmen. Waterschaal, alles erop en eraan. We zitten hier mooi dichtbij het douche- en wc-gebouw, dus dat komt wel heel mooi uit. Ik laat je hem eerst even zien in wat voor camper voor binnen. Nou, hier ga je en ik juist mooi wat zitten. De band moest nog wat wennen, het sliep me eerst net zo'n succes, maar uiteindelijk is het slagen. Hier kijk net als verwacht, het is al je wat naaien en wat anders, dus ik zal even zien. Goedemorgen! Goedemorgen. Ah, goeie! Hoi Wiefke. Is die juf Roos? Ja. Oh, of ik kom er nooit aan. Iets maar nog een Oh. En waar had dit zo mooi maken? Zaken heel leuk. Oh, is het heen, hè? Oh, Oh. vriend. Ach. Och, maar zie wat hij je had, hè? Hè, vriend. Oh, shit, wat is Zit dit? met al je magneetjes, hè? Kist erop plakken. Van mij kan er hier dan weer instingen. Maar dit is voor haar misschien beter. Dat denk ik. Kist ze eraan opplakken, hè? Krijg dan stickers. Nou, ik zie hem even een lietse tour aan. Want het, die stoel die kist dus draaien. Dan heeft hier een mooi zitje. De baan hier weer in 2 banenstoelen toen we hierheen rijden binnen. Leg je hem alleen op waarom reis zien hoe dat eruit ziet. Vriezerke, koelkast, wasbakje, koffie. Dat zie ik aan eerst zetten. Alle stroom vind ik, hè? Alle stroom vind ik. Er zit maar hier stapcontact in, vind ik dat nooit uit. Het is al hier wat naaien, wat even zien. Hier ga Jelke en ik slipt. Hier is de wc. En hier is een douche, maar die hebben we nou een beetje als opslag. Daar hebben we het bannenbed gehad. Oh ja, dat is wel handig om te weten. Het bannenbed gehad, want dit is een bed die kist dan helemaal zakje litten. Daar gaat Ildo in zaken slipt. Dus, maar die hebben we nou weer mooi omheen gedaan, dus hebben we dat spul even daar dumpt, zeg maar. En wat? Is dat beter? Dit is leuk. Een zinne. Oh, dit is wel leuk, ja. Vet simpel. Ja, maar En al die beestjes, meidje. maar hier is dan ook weer mij van die... Op de achterkant zit gewoon een kritjevel. Ja, en dit is ook nog weer whiteboard. Ja. Ik is ook nog weer uit. Wat leuk, Hilda. Oeh. Kies beestjes, meidje, heel leuk. Oh shit, dat is zien hollen. Maar een voetjes ziet je. Dat is een tijgervoer, toch? Dat is toch een tijgervoer? Die had Jibby. Jelka. Dat ken ik niet hollen, hè, Jelka. Zit zo allemaal vast? Oh, shit. Wat voor voetjes zit je dan? Shit, dit zijn de zebra voetjes. Net die heet. Wegwezen. Zo. Nee, heet. Ik ken hem in hollen net verwerken. Oh. Krokodil. Nee? Is dat een tijger? Maar hij hem wel helpen, Hilda? Nee! Waar is zien hollen? Tje, Shit, wat mij maken. Shit. tijger! Wat zei tijger? Rauw. Rauw. Leuk, hè? Oh, je beestjes, meidje. Vind je het wel leuk in de camper? Hier is het vannacht een goed koest. Ja, heel goed koest, hè? Uiteindelijk wel. Het hier wat voort in hier. Nou ja, dit is ik aan een mooi plakje hier. Super mooi maken, jongens. Ik kon niet van de morgen even lezen, maar de ben mooi knutselen. Wat wil je nou meer? Poes. Ja, poes, ja. Ja, lekker nog een beetje poes, hè? En dat gringo. Ja. Waar is gringo zie stut? Waar is gringo zie stut? Oh, hier. Stut met er nog gewoon. Dat moet maar.
Oh, de voetballer. Wie er begonnen? Ja, Ientje, die kwam nog wat later, maar die moest nog eten. Oh. En wie met ik nou? Wie moet ik nou ontbijten? Zullen we eerst ontbijten? Wat zullen we eten? Nou, broodjes had me. Wat voor broodjes? Gewoon witte baltjes. Broodje poep. Broodje poep. En waar is hij? Ja, ik zou wat koffie zetten, wat broodjes en dan gaan we lekker ontbijten. En dan daarna gaan we naar zwemmen, denk ik. Nou, wij zullen eerst even naar het winkeltje, want wat weer er aan de hand zaken? Iets, maar het is echt wel grappig. We hadden bekers en pan. Nee, we hebben helemaal geen kopjes en pansjes. Dat is Dus sure. dat eet en dat drinkt wat lastig, hè? Tje, kan er ook wel met een broodje beter. Nou, een broodje lukt er wel, maar koffie gewoon uit de kan in de moelen, dat mag maar net. Dus we zullen zien dat er nou, iets van... gaan we een alarm? Alarm! Nou, we zullen eerst even om kopjes en pantjes. Oeh, shit, hier gaan we aan het zwemmen, zaken? Ja. Vanuit zien hoe is hier. Dus is nou nog net, denk ik. Ik zie dat hier meisje. En hier is het winkeltje al, dus we zullen zien dat er wat voor is. Je verder. Parkshop. Verse broodjes, iedere 8. Oké, mooi wij verse broodjes heet, Wil je nou broodjes mij? Oh, keuze is reuze. Als je koffie hier in de wol. Dat roept je heerlijk, ja. Dat roept je echt lekker. We weten al van Biro, maar hier is het. En deze keer we sowieso aan mij gaan. Zo. En die voor de koffie eraan. Ja. En dan met bekers. En die. Ja. Oké, maar weer naar de kassa. De andere kant op. Nee, dat jij net zo weer deze kant op. Oké. Slagen. Yes. Kijk mijn koffie. Oh shit. Zo grien. Koffie, ja? Met leuke bekers, Jouke? Prachtig. Met hele mooie bekers, maar die stickers zitten echt te botter op vast. Net handig. Steep. Ja, tape, wat is het? Maar dat is net handig. Ildau. Doe maar in het hoekje, want er staan de koffie hoe die hier komt. Doe daar maar heen. Daar zitten. Ik kan met mijn ijs die zitten. Ja. Goed zo, meid. Nou, wij zullen even wat eten en koffie drinken. Waar ligt een boer? Zeker. Het goeie lippen. Bentje, mooi een balje. Waar is het heen, Hildau? Oh, het is zo'n draakje, hè. Tik op mijn fietsers. Daar is ze weg. Hé, hey, boef! Net uit naaien, hè? Nee! Nee! Hallo! Vrolijke snuiter. Wow, die weer heen, Hildau. Oh! Oh, oh, oh. Hele mooie omhaal. Weet je? Gaat mooi. Ja. Zwaai maar. Waar is de bal? Vlog maar. Vlog maar. Ja, goed zo. Goed zo. En rennen. Jongens. Nog langer. Rennen. En weer run. En vlieg. Vlag. Vlag. Oh. Clara. Nee! Hij is. Doei. Hij is. Doei. En oppassen. Nou, we binnen in het zwembad, jongens. Maar
En een glierbaan en een jibbad en boeten had ik nog van alles. Springen maar eens in, Hildo. Let met mijn shin. Let met mijn shin. Koud, Jelke. En 2. Wee. Oh, lekker. Nou, maak er echt maar olie over. Best fris. Best fris het wetter. Oh, moeten is het nou wel zo lekker, joh. Je is de zinnen lekker. Je machine, hier is ook van alles, hé. Maar ik ben... Oh, daar is ook nog. Oh, wat leuk. Hier zit een zwembad. Heel, de machine is zo mooi. Dat is speciaal voor die. Zullen we daarop? Kom, handje. Zit op slot. Nou, dan wees daarin. Al wacht, Hildo. Het hekje zit op slot. Misschien gaat hij aan hier of zo. Kom, go bij het trapje. Oei. Oh, daar is ook nog een bad. Daar is ook nog een badzaken. Daar. Ja, die zit aan die oren vast. Oh, die is onder de trof zo. Oh, dat is grappig. Nou, kom maar naar huis. Ja, hier is wel steen. Dit is lekker. Dit is mooi. Kijk erom, hè? Houd een keer op. Woep. Die is net in de gaten. Ajo. Waar is steen? Is er steen? Ja. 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 Doei. Waarom met het oren dat hij op zo zitten? Nou, ik kan het zo aanleven. Jelke is mij de bij aan het smitten. En noem maar hier. Oh, goed zo, Hilda. Oh, goed zo. Appa. Vond ik vroeger zelf ook zo leuk. Het is hij dat hier. Wel grappig om nou te zien. Oh, klasse, Hilda. Woe. Dit is toch schattig. Ah, wow. Wow, die weer heen zakken. Allemachtig. Die weer echt heen. Ja, dit is wel leuk, want ze kunnen dus dit hele glas iepen en tegen. Dus ze gaan nou heel iepen. Ja, dat is wel ideaal. Die heel hit waak is dus helemaal iepen scoren. Scoort het al je in elkaar. En hieronder kun je dus naar binnen komen en weer naar boet. Was jullie? Ja. Nou, we gaan hier even zwemmen. Bestuur. Hildo en jou. Oh, ja! Wow! Nou, wie zaken? Oké, give me nou. Dit is leuk, toch? Als je een zaken verslaan kan met voetballen. Hoppa. 1-0. Oh, panna! Een panna! Oh, een eigen goal, wat dom. Oei. Is dat voetbal in, hé? Ja, mooi voetbal, hè? Wist je nog krijgt een beetje voetbal even zaken? Ja. En dan gaat Hildo aan zijn lekker bedje. En ik jou mezelf ook even lekker voor de camper. Dan gaan we nog even lekker relaxen van een beetje.
Verder net op de planning. Nog lekker genieten. Zaken vermaken hem je worden. Die had al hier al vriendjes maken. Dus die kun je ballen en een waterschaal, alles is hier. Dus ik vind het een hele leuke camping. Alles mooi dichtbij. Dus dat is wel ideaal. Nou, ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtong omheen en vergeet net de chill te downloaden voor op die tablet of telefoon. Want nightje het vlog. Hey hoi! Zaken zit ik doei!